Vertoon! Halt! Links, op! Dan, weer! Laat, rust! Over, weer! Let op, weer! Daar laat ik een uur over. Ik kom dan met. Moet ik metlopen? Oké. Okay. Ik dan met. Kom George. Kom maar. Goed lopen. Je is serieus lopen. Kijk op gewoon. Je hebt ze goed afgeleverd. Maar ja, ik hou hem niet aan of verwacht. Zet op, weer! De plaats, rust! Dat toch een paar dingen ik zeggen. Dit is natuurlijk voor mij eigenlijk een treurige dood vandaag. Maar het is niet anders. Zo is het leven, is zo. We zien ook velen van u die 36 jaar van lief en leed hebben gedeeld. En ik moet zeggen, ik heb dat altijd met heel veel plezier gedaan. Het is voor zo'n compagnie commandant te zien, dat kan ze alleen maar blij met zien. En ik hoop ook dat diegene wat hij kopen, dat er daar achter staat. Dat er die alle media, en ik ga nog proberen voor een goede af te leveren nog. En hier maakt die roeicompagnie, hier maakt de schutterij. En anders, we zien niks geteld, maar die maakt dat, die geweren, de grenadiers. Voor de rest wil ik nog, wat moet ik nu nog zeggen? Er schreef niks meer op. Nein, maar nog een paar. En die en drie, ik weet het. Er moet komen, de nieuwe commandant en de nieuwe luitenant. Die hebben dat echt nu zodat het allemaal komt. Heel belangrijk is dat. En dat is de toekomst van de roeicompagnie. Wij, ik wil het niet laten. Ik wens u, wij, alle goed en een heel fijn droom. Dan word je die laten. Dankjewel. Niet alleen de grenadiers uit Rijkal, ook de mannen uit Grondveld waren trots op een peloton. Wil, dat deed je niet alleen. Ook je vrouw Tini wilde me betaken in de dagscheid. Tini heeft jou altijd gesteund en werkelijk alles gedaan om de roei er netjes bij te laten. Tini, als blijk van waardering voor de alle jaren zorg voor onze compagnie, wil ik dus de bos bloemen aanreiken. Het zijn toevallig rode rozen, omdat de blauwe rozen niet voorhandig waren, de plaatselijke bloemes. Dat is origineel kruid, hè? Ja. Ik heb het commando aan onze sergeant-major Mathieu. Rechtsom, keer!
Ik heb net een opname gemaakt van in de Rijkholt. Ja, in Rijkholt werd de kapitein van de Rode Compagnie opgehaald omdat hij afscheid kan nemen. Hij voelt zich te oud om in de toekomst mee gaan te lopen. Wat ze nu hier gaan ophalen is de koning. De koning die voor 4 jaar terug de vogel afgeschoten heeft 4 jaar geregeerd over de schutterij in Gronsveld. Er wordt vandaag afscheid genomen. Ja, ze komen dadelijk hier allemaal hier naartoe, ze komen de koning afhalen. En dan moet ik hier een paar spal erop steken. En dan gaan we met de hele harmonie en alles gaan we op. En dan denk ik dat we naar Rijkholt lopen en we dan terug naar de kerk. En dan gaan we daar de vogel afschieten. En u bent dus koning van verleden jaar, of van 4 jaar terug? Van 4 jaar terug, ik ben er altijd naar 4 jaar gekomen. Ja, want de grote bronk is om de 4 jaar geloof ik. Dat is nou, ja.
daarna gaan ze naar het kerkplein waar de vogel afgeschoten wordt. Wanneer de vogel afgeschoten is, dan wordt het koningsbier gedronken. Als de vogel afgeschoten wordt, dan schiet de pastoor het eerste schot. Indien hij geen schut is, dan wordt hij voor het vogelschieten nog schut gemaakt. Schut maken wil zeggen dat hij schuttenbier moet drinken en dan lid wordt van de schutterij. Als de vogel dan afgeschoten is, dan wordt de koning naar de pastorie geleid. Daar krijgt hij het koningszilver omgehangen en dan wordt hij aan het publiek voorgesteld. Daarna brengt de koning de vogel naar het café, het stamcafé van de koning. Daar wordt het schuttenbier gedronken, eerst geproefd door de overigheid van de schutterij en daarna de mensen zelf. Op het einde van het verhaal worden de plaatsen die in de schutterij vrijgekomen zijn de afgelopen jaar met opbod verkocht. En er zijn plaatsen bij die voor 4 jaar terug een bedrag van €20.000 hebben opgehaald. Nou, dit is mijn verhaal zo ongeveer. Met deze reis. En mensen allemaal zeggen, dat heet eigenlijk nog een helikopter hier. Nu gaat je de Route de Vue, welke Philip Gorissen zich aan de tafel melden. Nu gaat je de Philip Gorissen, welke Jean Bronkers zich aan de tafel melden. Nu gaat je de... Ja.
On the game.